Kijk, nou kun je die man zien. Ongelooflijk. Waar ik niet meer. Zit ik niet meer bij. Ah, kijk, oh jeetje, dat man. Ja, een beetje skeer. Het is ongelooflijk. Okay. Nou jullie mooi kijk, daar zijn nou jullie mooi laag. Stap aan de kant, ik wil een mooi, ik wil jullie. Zo daar zo, nee daar zo. Heb je het afgeneemd? Ja. Dat is zo mooi geëkt dan. Oké, staan maar nou bij elkaar. Jullie zijn nou mooi. Ik wil altijd op zijn pezen. Ja, maar niet op maag zo vandaag gaan trek je broeksel afval. Er is niet sprake van een maag bij mij nie. Net spieren, ou Piet, spieren, Piet, spieren. Kijk op het, jy moet nou mooi, jullie moet nou mooi glimlag man. Moet ons omdraaien en dan loop ons. Nee. Piet, ons draai om en loop ons. Kijk voor mij en allemaal